Hi guys. Guys, ja, we gaan vandaag nieuwe dingetjes testen. Ja. Part 2. Het ging een beetje mis, ik liet mijn fles omvallen. Part 2. Nou, part 4 ongeveer. Ik weet niet. Part 4 of 5. 4, 5, 6 of zo. Ik weet niet. Maar we hebben ook 3 bakjes hier staan. Die hebben we pas zo nodig. Ja, oké. We gaan zo het rijtje af en dan mogen we allemaal. Dus Bob mag zo meteen 1 product pakken en dan gaan we uittesten. En dan leggen we dat aan de kant. En aan het einde pakken wij een. Ja, we moeten wel op Pakt één van ons een product en dan. Ja, dan doen we een cijfer geven. Oké, ja, begin maar. Pak maar. Ik pak deze verkade reep. Je mag hem zelf openmaken. Oeh, hij ziet er heel erg uit. Oh, sorry. Ik krijg nog een stukje. Oh, dat is ook heel erg karamelig. Zo is het eerlijk wel, toch? Ja. 2, 3, 2, 1. Welk cijfer gaan we schrijven bij? Aan het einde. Met een hele droge mond. Van me. Is hier lekker. En waarom? Je mag kiezen. Oh, wacht, we gaan even Door naar het volgende product. Oké, daar zijn we weer. We zijn terug bij het volgende. En ja. Ga je maar kiezen. De Oreo Crunchies. Dit is makkelijk verdelen. Oké. Zo zien ze eruit. Heel klein. Oké, 3, 2, 1. Kies maar. Nog een. Gewoon meteen door nu. Top. Waarom we dat de hele tijd zo snel achter elkaar doen? Anders kan ik hem niet doorsturen naar Eva, want we doen het nu op mijn telefoon. En het moet op Eva's telefoon gedaan worden, dus ja, vandaar. Lukt het? Ja. Nou, niet uit. Ja, wel. Voorzichtig doen, zodat je hele reep gaat. Zullen we anders allemaal één zo'n klein stukje? En zo'n... Ah, dan hebben we 3. Ja. Dat maakt niet uit even dat het gebroken is. Oké, 3, 2, 1. En nu mag ik weer kiezen. Nou, er blijft niet veel keuze over. Ook zo'n. Oké, als die open is, dan komen we weer even terug. Oké, jongens, ze zijn er weer. Hij is open? Hij is open. Het is niet zeer goed gebroken. En dan dit voor mij. Zo heb ik het wel eerlijk verdeeld, toch? Of niet? Ja, en Sofie heeft zo'n lange dimmer, dus dat klopt. 3, 2, 1. Heel lekker.
Hier. Ik denk niet dat ze het gehoord hebben. Nou, oké, nu gaan we de cijfers geven. Ik kom er over terug. Tot zo. Oké, daar zijn we weer. Ik wil alles weer hier opleggen. Deze al op. Oké, maar wat geven we de verkade? Een 9. Je mag elk cijfer maar 1. Het mag niet een 9,5, 9,9. Het moet een rondgetal zijn. Ja, 9, deze 8, vind ik ook wel 9. Oké. Nu wat jij had gekozen, moet je pakken. Ik had die een 9 Ik had deze ook 9. De verkade, wacht. Het is geen sponsor, maar het is de verkade chocowafel. Ja, maar met we moeten wel karamel. even snel door, want anders dan kan ik het niet doorsturen. Ja, de chocowafel karamel geef ik een 9. 9. 8. Oké. Ja, deze gekozen, hè? Oh ja. Ja. Die Oreo crunch geef ik een 8. 10! Nee, die bewaar ik nog voor je. Een 7. 10. Want dat wist ik natuurlijk al. Sophie, je mag nu geen 10 meer, hè? Nee, ik bedoel een 9. 9. Kies maar welk product is dit? Deze zeg ik ook. Deze Milka Caramello. Salted caramel Ja. reep. 10. Die geef ik Ik geef hem 10. een 10. 7. Ik geef hem een 10. Ik een 7. Oké, en Hoeveel geef jij hem? Een 7. 10. 10. En nu? 10! Oh. Nee, 8. Ik geef hem echt een 10. Oké, Een 7. nou. Vonden jullie deze part 4 nou leuk? Of part 5? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer sowieso op Sophie en mij. Bo Ja. kan niet. Nee, Nou, dat is verwijderd. doei! Doei!